Nou, dat is als onderdeel van het herstructurering van schulden. Is er natuurlijk door China, aan ons een kwijtschelding geschonken van een aantal leningen die we hadden. En die eigenlijk bijna dateren van 2004, als ik me vergis, tot 2013. En het gaat om een leningen die ongeveer 15,6 miljoen US-dollars behelsten. Nou, er zijn natuurlijk een aantal onderhandelingen hebben plaatsgehad met China. Die zijn als ik het goed heb in 2023 gestart. En dus eigenlijk als een onderdeel, zoals ik het al aangaf, van de hele herstructurering van onze totale uitstaande schuld, is het nu met China discussies geweest, onderhandelingen geweest om hun bereidheid te testen. En uiteindelijk zijn ze akkoord gegaan om een deel van de schuld welke we bij hun hebben, om dat deel kwijt te schelden. Wij hebben geen schadelijke deal met China getroffen. Geen deal welke inhoudt allerlei laat me zeggen, dekkingen die we hebben gegeven. In dit geval hebben we dat niet gedaan, niet met China. Nou, in elk geval laat me zeggen, voor het land. Niet voor China, voor financiën, maar voor het land. Betekent het natuurlijk dat we een stukje een relief hebben, zoals we hebben gezegd, voor onze schuld. Denk voor onze schuld. De druk op onze begroting in elk geval. En natuurlijk onze totale schuld is ietsje verminderd met deze kwijtschelding. De overeenkomsten die we hebben getekend zijn twee hele belangrijke overeenkomsten. Welke dus één neerkomen op een debt, in feite een schuldkwijting vanuit China naar Suriname toe. Voor een bedrag van ongeveer 16 miljoen US-dollars. En het andere is een overeenkomst, dat is getekend door het ministerie en de minister van Financiën. En een andere overeenkomst die door mij als minister van Buitenlandse Zaken is getekend, dat neerkomt op Technical and Economic Cooperation, een technische economische samenwerkingsverdrag of overeenkomst tussen Suriname en China, welke neerkomt op een bedrag van ruim 14 miljoen US-dollar, waarin wij dus voor de komende periode een aantal duurzame projecten vanuit Suriname zullen gaan uitvoeren. We have just signed two important agreements between the two governments, the People's Republic of China and the Republic of Suriname. It demonstrates once again the good relationship between our two countries. What makes today special is not just the papers we have just signed, but the spirit behind them. They are mutual respect, equal treatment, trust each other, and a win-win. And if you ask me, the best partnerships are like good friendships. You help each other out, you learn from each other, and sometimes you even argue a little. But in the end, we are stronger together. So let's keep this light, keep it positive, and remember, cooperation is serious work, but no one said we cannot enjoy it along the way. Thank you very much. Ja, dat is een andere overeenkomst die we in voorbereiding hebben hier op het ministerie, in samenwerking met het ministerie van LVV, waarvoor we dus in feite alles aan doen om dat ook binnen afzienbare tijd te tekenen, om de tweede fase van het agricultural project in Saramacca, om dat mogelijk te maken, te garanderen en zelf verder uit te breiden. Als we kijken naar de overeenkomst die we vandaag getekend hebben, gaat het om de verdere invulling of de invulling van andere projecten die te maken inderdaad kunnen hebben met productie, met ondernemerschap, te maken kunnen hebben met education,
misschien met een zekere nadruk op capacity development voor institutionele versterking. Maar ook kunnen we kijken richting gezondheidszorg, onderwijs. Hoe dat verder wordt ingevuld, dat zullen we nader met elkaar bespreken. Hier en binnen de regering met de president. Maar het geeft ons in elk geval een goede aanzet om te doen wat noodzakelijk zal blijken in de komende periode. En zo zullen wij vanuit het ministerie van Buitenlandse Zaken doorgaan om met bevriende naties en organisaties in de wereld, naast het gebruikelijke politiek-diplomatiek contact dat er is, om ook te kijken hoe wij een aantal duurzame projecten kunnen doen en hoe wij ook daarvoor financiering kunnen garanderen. Dat is een van de prioriteiten van mijn beleid hier op het ministerie. En wat dat betreft is vandaag een teken dat we binnen een maand tijd in intensieve samenwerking met de ambassade, ook met de collega minister Financiën, dit vandaag mogelijk hebben kunnen maken. This, in addition to what the ambassador said, we also want to remark of express our sincere gratitude for this moment. And allow me to say also that this highlights again our good relationship we have with China, and that we share a very special and long-standing relationship that dated back to 1853. This cooperation has consistently been characterized by mutual respect and equal treatment. Our collaboration spans the economic, financial, social and cultural sphere. It is most visible in infrastructure development, roads, buildings, and also extended meaningfully into agriculture and education. Within this partnership, the People's Republic of China has supported Suriname's development through concessional loans, interest-free loans, and also grants, enabling the implementation of projects across various sectors. Unfortunately, due to international and national combination of that circumstance, Suriname entered into an economic crisis the last years and was unable and still unable to meet its debt obligation in a timely manner. This situation also affected the servicing of loans extended by China. In response, Suriname and China initiated negotiations to discuss a debt restructuring process, of which a first phase has already been concluded. Nevertheless, Suriname still face repayment obligation to different other institutions, also the China Development Bank, and we are now also in a phase where we are trying to negotiate the debt structuring of the restructuring of our debt. In general, we are looking into restructuring this outstanding debt with not only China, but also the other international institutions. And this debt relief that we signed now is part of that. And again, we as Suriname, the government of Suriname, extend our sincere gratitude to the People's Republic of China for this generous gesture. It is yet another testament to the special friendship between our two countries. Finally, allow me to conclude by expressing our firm commitment to further strengthening and expanding this fruitful cooperation in the years ahead. Thank you. I took office on July 17th and had a courtesy meeting with the ambassador of the People's Republic of China, His Excellency Jin Li, on the 25th of July. And within a month, only a month, we have worked with dedication, with good cooperation to reach this very special and good moment. Even yesterday night during an informal meeting, we have talked and discussed the duty that we have to maintain the relationship and
the future in working together. And then today marks a defining moment in the long-standing friendship between Suriname and the People's Republic of China. We are gathered here to not only sign one, but two important agreements, but to confirm our long-standing relationship. One is the agreement on technical and economic cooperation and the protocol on the exemption of part of the debt between both of our countries. Through these agreements, China once again demonstrates its unwavering solidarity with Suriname. The 14 million grant under the Technical and Economic Cooperation Agreement will directly support high priority development projects for the people of Suriname. The protocol on the exemption of part of the debt provides Suriname with critical fiscal space, reinforcing our path towards economic recovery and resilience. These commitments, ladies and gentlemen, Mr. Ambassador, are a significant expression of South-South cooperation, based on what you also mentioned on mutual respect, mutual benefits, and good cooperation. They reflect China's consistencies in standing with Suriname and helping us strengthen our institutions, drive national development, and build greater self-reliance. Suriname maintains firmly committed to the timely completion of ongoing China-Suriname projects, which help to shape and develop our society. And among them, I can mention the construction of 289 low-cost houses, the National Infrastructure Project, Dalian 5, and strengthening of the National Ambulance Service. Just recently, our President, Jennifer Simons, visited the China Aid Suriname Agricultural Technical Cooperation Center in Saramacca. This center will boost agricultural innovation and productivity, especially in rural communities, underscoring the tangible benefits of our cooperation. Very soon, we will witness phase 2 of the agriculture projects which are being prepared by Ministry and the Ministry of Agriculture. Furthermore, in our friendship, China supported Suriname with several donations, including the numerous of MOFCOM training courses provided annually for government officials, of which I have a few on in my office at this moment. I think it's very good for our people. But also financial support to social institutions dedicated to the care and empowerment of people with disabilities, and also financial support to companies aimed at strengthening local agricultural production and improving child nutrition. These contributions have made a real impact on Suriname's progress towards the Sustainable Development Goal, improving health and well-being, enhancing education, creating jobs, reducing hunger, and strengthening resilience. Ambassador Lee, on behalf of the government and the people of Suriname, I extend my deepest gratitude to the government of the People's Republic of China. With today's signing, we elevate our partnership to a new level. Suriname and China will continue to advance together, broadening cooperation, deepening trust, and building a future of shared prosperity for the people of Suriname and the people of the People's Republic of China. I thank you and look forward to work together to the next things that we will do in our cooperation. And as we discussed yesterday,
next year marks the 50th anniversary of our diplomatic and bilateral relations, and in that regard we will do what we need to do, and that is to deepen the friendship and to work towards a brighter future. I thank you. Nou, belangrijk is het gegeven dat we een long-standing relationship hebben met de Volksrepubliek China. Vanuit de long-standing relationship zijn er dus momenten waar er zeg maar wordt gekeken naar wat we met en op een bepaald moment ook voor elkaar kunnen doen. En op dit moment is dit het. Binnen het geheel blijf ik zeggen, en ik zal het herhalen, wij blijven handelen binnen het Surinaams belang. En hetzelfde zal natuurlijk elk ander land willen doen. En zolang het daar in balans is, dan is dat goede politiek. En dan blijven we dat voortzetten. Tot nu toe is er niets concreets op tafel gekomen waar Suriname zich niet aan zou willen of kunnen houden. Dus voor nu is het based on our long-standing relationship. Volgend jaar is dat 50 jaar diplomatieke relatie met China. En ik denk mede in het kader en mede ook in het kader van het aantreden van deze nieuwe regering is dit dus een aanzet geweest om de relatie verder op te krikken. En het moment dat dat besproken is geworden, heb ik natuurlijk goed gebruik gemaakt van de gelegenheid om de handreiking is geboden om dat aan te nemen, verder door te geleiden om te komen tot de ondertekening en nogmaals het Surinaams belang vooropgesteld.